Oh, goeie. Goeie. Met je? Wat ben je aan het dan? Oh, mag je dat uitlezen of kan je dat? Nou, kinderen, ja. Ik ben aan het verven. Zie je. Je moet je de boot even kleven voor het weekend? Nee, nog net. Maar dat wordt nog wel even. Je gaat haast wel lekker voort en dan is niks wat je doet. Nee? Dus je gaat een mooi rustig hier in de lezen. Wat kennissen treffen. En dan 11 uurtje misschien. Normaal doen we het altijd om 3 uur. Maar ja, dat begint wel vaker. Maar dan gezellig even het water drinken en dan wat fietsen en wat rennen. En wie ben we? Nou ja, we kennen ze nu uit Amsterdam en uit Schagenwij. Dus. Maar ja, hoe is het met Amsterdams? Dat is wel goed. Wel goed. Ik leer hem hollen pro de Fries, dat scheelt zo vol. Dus vroeger ging ik altijd zo'n denkje op een wc door, dat je dan hoeske. Nou, hier meer dat een hoeske over het oor weer. Dat moet hem door, een hoeske. Nee, de wc. Juist. Dus die had het er nou oplimmen, dat het er net bij vallen kan. Dat is hoeske. En iedereen die komt, die zegt, waar is je wc? Nee, dat is hoeske. Dat is ook een ding. Dat begreep je die Amsterdammers net. Nee, dat is gewoon 3 kruisjes hadden, hè? En meer ik net. Als je zodra we gewoon, de vrouw en ik, we praten gewoon Fries op de wal. En dat zie je ergens verder zitten, dan praten we Fries in gewoon. En als er een donker broek best aan omstrijken, dat is al die Fries. Nou, dan zitten ze wel eens denken van, god, hoe hield het dat ik al hè? Zo, dan kan het wel hun hebben, maar dat begrepen ze het net. Je hoort niks over jezelf te zeggen. Nou, je voort bent en dan wordt er wel over praten. Werd er ik wel zo jou praten dan? Dat dacht ik wel. Dat dacht ik beslist wel. Ik denk net dat ik zei van dat ik alle vrienden hier had zei van hey, er zal heus wel eens iemand zeggen dat komt die kloor ik waarom. Dat hebben we, hè? Ja. Ieder meisje net gelijk en het is gewoon een spultje van we doen meisjes mee wel en die meisjes net. En als ze vorige keer zei ze en hem, wat we dat kloor niet doen. Frikoko? Verkoko. Dat is de haan. Die wat vertaal. Esperanto's. Zoiets. Esperantos? Ja. Had de vrouw uitzag, die zei van oorzien wel die de haan met de zaak erop. Maar dat had ze uitzag, die zei dat bekend erop. Nou, dan zei ik dat erop. En hoe spreek je jou uit? Verkoko. Dus, zoiets. Dat klinkt wel als een geloerd wat een haan maakt. Ja, als een nek omdraait.